Hallo mensen, vandaag maak ons nog een video. Het is alle dag, sorry. Ik heb het verkeerd gezegd. Waar doen ons het vandaag? Weet je dan? Op die swing. Ja, op dat. Vieslijke. Kijk al. Het is een vieslijke ding. Vieslijk. Hoi. Wel, oké, hier zo. Ik ga nou swing. En we gaan kijken, ga ik vinnig of ga ik zo liggen? Oké, hier klim ik op. Op. Oké, daar ga ik. Lekker. Ik heb het nooit meer alweer gekeken. Ja, hij was vinnig. Ja. Oh. Oké. Nee. Ik zal wel laten jullie wachten voor part 2, maar echt maar nice is. En dat gaat niet, want part 2 gaan we eens die swing. Zeker makkelijk gaan stadig. Kijk, kom eens. Kom op. Ik wil dat jullie wachten voor part 2. Maar ja, ik zie baie les. Dat jullie wachten voor part 2 niet. Want jullie gaan er weer niet voor part 2 kijken. Wat dan niet? Handbal, hè? Handbal. Oké. So, let's go. Swing. Swing.